Het is weer tijd om een duik te nemen in mijn hele stabiele inmiddels platenkast. Staat helemaal vol. En het is carnaval. Dus dachten wij als onderwerp blauw. Ja, mensen, het is weer zover. Het carnavalsfeest is weer losgebarsten beneden de grote rivieren. Bosjes op mijn bosjes. Een goede vrijbrief om je 3 dagen helemaal klem te nemen. Helemaal blauw zuipen. Blauw, blauw. Dat brengt ons bij blauwe liedjes in de platenkast. En dat zijn er nogal wat. Laten we terug in de tijd gaan. Ene Carl Perkins. Hij schreef het nummer Blue Suede Shoes. Maar die kennen wij natuurlijk in de uitvoering van Elvis Presley. We hebben nog veel meer blauwe liedjes. Bijvoorbeeld het beroemde Blue Velvet van Bobby Vinton. Een liedje dat ook nog op de plaats is gezet door Lana Del Rey. Die op haar beurt weer nummer Blue Jeans uitbracht. Maar de Blue Jeans zaten niet alleen Lana Del Rey heel goed. David Bowie had ook geweldige Blue Jeans aan in de jaren 80. En in Nederland hadden we natuurlijk ook een nieuw call van een hit met Blauw, Blauw van de Zee. En als je denkt aan een videoclip waar een hele hoop blauw water in zit, denk je natuurlijk aan Sabrina met Boys, Boys, Boys. Zelfs het label is blauw. Maar we hadden natuurlijk ook René Klein. Hij zat in een band genaamd Bam to Bam Bam. Uiteindelijk in 1992 zagen wij in een aflevering van Paul de Leeuw René Klein er zo bij staan. Hij had AIDS. In een openhartig interview deed hij verhalen over zijn ziekte. Hij speelde het nummer Mr. Blue live. Het werd onmiddellijk uitgebracht en stond wekenlang op nummer 1. René Klein overleed een jaar daarna. Als je het hebt over blauwe hits, kom je al heel snel uit bij misschien een van de beroemdste voorbeelden gemaakt door een man die in de jaren 60 het duo Venus en Penis vormde. Oh, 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 baby, wat ben je heet? Zijn naam is Vader Abraham. Oh, oh. En Vader Abraham werd pas echt beroemd dankzij het Smurfenlied, een wereldhit in 1977. Hey, you smurfing out of key. En hij stelde ook in het nummer hele belangrijke levensvragen, zoals kunnen jullie door een waterkraan? Hoe zou het zijn om een smurf te zijn? Gelukkig hoef ik me daar nu niet druk om te maken. Ik heb carnaval! Hou de smurf, hou me erin! Hou me erin! Ja, ik ben niet de enige die blauw is dit weekend, dat scheelt alweer. Volgende week gaan we het hebben in de platenkast over dialecten.